januari vandaag. En alle mensen zijn de kerstbomen inmiddels uit huis aan het wegdoen. Hier tussen Schoondijk en Oostburg op de weg worden ook heel veel bomen weggedaan. Maar dat heeft een andere reden. Jullie zijn hier allemaal bomen aan het hakken? Dat klopt. Waarom? Dit is een pure dunning omdat die mensen de gevaarlijke takken. En daar aan de overkant zijn we bezig voor de nieuwe rondweg. Oké, dus het heeft niks te maken met dat de bomen oud zijn? Of, Ja, deze wel eigenlijk. Deze wel, Ja. maar dat is een ander project. Dat is een ander project, ja. En dat is voor de nieuwe rondweg? Ja. Zijn ze allemaal al weg nu? Of? Hier in Schoondijk wel. Wat vinden jullie ervan dat ze hier de rondweg aan doen? Ik vind het prima. Ja, je kijkt er wel naar uit. En dan is het wel lekker. Want Jasmin die woont langs de grote weg in Schoonijken. En daar vlak bij de rotonde. En daar is het altijd een kabaal met de vrachtwagens. Dan komen de vrachtwagens eraan. En wat doen ze dan? Harde remmen. En dat piepende remmen. Hè? Hoor je En- dat altijd, Jasmin? Ja, dat hoort ze wel. En dan wordt het straks een stuk rustiger. Hè? Ja, Dan word je niet meer wakker s'nachts. dus ze mogen doorwerken. Ze mogen van ons rustig doorwerken. Goed. Hè? Hakken, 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 hakken van de Een gedeelte gaat naar de papierfabriek. En dan gaat er nog een gedeelte voor pallets, dikke stammen, 100 Oké. stammen. Ja. En de dunne takken, dat wordt groene stroom. En dat wordt gesorteerd door jullie ook? Ja, dat is ons ding. Dus het wordt echt nog wel goed benut. Ja, er gaat niks van horen.